Australië. Hij had 4 rijen. Dat is in mijn beleving dat heel belangrijk. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die doen het voor de sport en dat ze dat mooi doen kunnen in de omgeving. En ze krijgen er altijd wel wat van mij. Dan, dat is ook wel heel wichtig. We zien dat er toch een teruggang is in golfers. En we moeten gewoon allerlei activiteiten ontplooien, zodat toch om de golfers te binden en ook om ze te boeien aan de golfsport. En daarom hebben wij het initiatief genomen en wat uniek is in Nederland. Als je lid bent op de Leeuwarden Golfclub de Groene Ster, ben je automatisch ook volledig lid op Veendam, Zwolle en Haverden. Nou, dat is toch goed? We moeten gewoon initiatieven ontplooien om de ledental langzaam te laten stijgen. Maar kijk, die golfbaan die blijft liggen. Die golfbaan heeft onderhoud nodig. Ja, en dat is heel simpel, dat kost geld. Kijk, hij heeft echt een mooi dekje aan. Dat is geen elite sport meer. Dan moet je hier eens even op een green en ster komen en dan ontmoet je je en dan kun je zien dat het geen elite sport is. Natuurlijk, we hadden er ook kakkers bij, maar waar had je die net? Maar wij hebben een hele protte normale mensen en het is heel haalbaar. Ik om de prijs, ja, het kost wel wat, maar daar hebben we bepaalde lidmaatschapsvormen voor waar eigenlijk die drempels helemaal slecht zijn.